Ja, bij Ibn gebeurt zoiets nooit.
Ja, goeien, welkom bij deze speciale Iepen-up live vanuit het provinciehuis in Lauwert. Een wichtige dag van Friesland, want we mij zien al te stemmen en bepalen waar het van zitten krijgt hier in Friesland. Op dit stembureau werd binnen. Ik ga correct Liekes Eltsenien mezelf identificeerd en de stempas inleveren. En ik begin nou even te stemmen. We laten alles even sharen. Nou, net werd ik op stem. Maar straks om de eind, om 9 uur, ben we hier weer in dit stemlokaal. Mij burgemeester Kronen en laten we het tellen van de stemmen. Net zo vaak op televisie West op die manier. En we hebben nog al hier orengasten, Tweede Kamerleden, jongerijn die zich inzetten voor de politiek. Meestal bezig zijn om jongerijn te blokken bij de politiek. Muziek, poëzie, wat je van u gewend binnen. We praten ik nog helemaal met de meester van het stembureau, die je ontwerpt binnen. Maar eerst even te stemmen. Nou, dan mag ik het wel in de goede bus gooien. Dat hij hem natuurlijk zelf ook al eens zo'n als je hem al stemt. Green voor het wetenschap en blauw voor de provinciale steden. Nou, ben we hier al zo'n vermitje en hebben we zien dat hier een heel soort volk is. We beginnen het zo even vregen van de voorzitter van het stembureau. Die dan correct even een kiezer helpt die hier komt te stemmen. Ja, we zullen even storen, heel kwart even storen bij het werk. Maar waar hebben we hier te krijgen? Freek Weining. Ja, doch je dit vaker op een stembureau zitten? Ja, als we verkiezingen hebben, dan doe ik het inderdaad mooi leefde. Ja. Wat is jouw motivatie daarvoor? Ja, democratie in Nederland en dit maar we in stand horen. Ja, Amerikaanse toestanden en dergelijke, om het helemaal maar te vergelijken, dat hoeven net. Waar let een voorzitter op? Je begint met de identiteit van degene die komt te stemmen en dat moet kloppen met de stempas. En als er nou je boerman komt, die het identiteitskaart. Die doet precies hetzelfde. Ja. Die ken je toch wel? Ja, maar ik ken dat ik en wat bij ik precies hetzelfde. Is het je drok West op dit stembureau? Nou, toen wij van de morgen losgingen binnen de trein, toen hingen we 1 in een minuut. Dus toen roen het om 1 uur terug. En, want je scroll het oploop, hè? Dus wij hebben nou 900 testiert, 923. Is dat meer als je het je wel eens went binnen bij provinciale verkiezings? Ik heb het idee dat we hier nou inderdaad meer stemmen hebben dan dat we bij de vorige hier. Ja. Ja. Nou, heel benijd. Succes nog even. Dit oerdelid weer met het ophoren, want er steen nog meestal in de riegen. Kom er maar in, hè. We ben je dus om 9 uur weer, want dan gaan deze stembus in Iepen. Die meidje Iepen mij Vet Kronen, burgemeester van Lauwert, en die is eindverantwoordelijk voor de verkiezings. We kijken oer naar Marianne, verderop in het provinciehuis. Marianne, waar is de bureau? Ja, hoi. Ik heb bij mij 2 mensen van Tienskip. Waar ben je? Hoi, ik ben Pieter. Ik ben Jeppe. En je bent van Tienskip. Ik zal het even in het Nederlands doen, want dat vroegen jullie aan mij. Wat doet Tienskip? Of wat is Tienskip ook? Wij zijn als Tienskip een organisatie die zich inzet om jongeren bij de lokale politiek te betrekken. Dat doen we hoofdzakelijk door het organiseren van projectdagen op middelbare scholen. Daarbij gaan jongeren aan de hand van hun eigen problemen in gesprek met mensen uit de gemeenteraad en uit de provincie. Maar daarnaast zijn we nu ook bezig met een videoseries. Die is net online gegaan op Suksewat, wat de provinciale lijsttrekkers willen gaan bereiken. Dat dus, een beetje. En jullie zijn super jong, want hoe oud zijn jullie? Ik ben 20. Ik ben 21. Hoe begin je zoiets? Ben je dan bezeten van politiek? Denk je dan... Nou, eigenlijk niet. Kijk, het is eigenlijk ontstaan vanuit mijn profielwerkstuk op de middelbare school. Dat is al zo'n 4 jaar terug. Toen hadden we eigenlijk al een beetje het idee van jongeren betrekken bij de lokale politiek. En vooral op een vernieuwende manier. Hè, de jongeren aan de hand van gewoon echt waarmee ze zelf ook bezig zijn. Ja, want voelde jij jezelf niet betrokken bij de politiek? Nou, ik kan wel een voorbeeld wat wij vaak voorleggen, wat wij zelf hebben meegemaakt. Hindrik en ik. Hindrik komt uit hetzelfde dorp als ik. En, Welk dorp? Mantgem. Hey.
Maar ja, wij hadden daar geen voetbalveldje. Nou, wij wilden daar vroeger een voetbalveldje. Uiteindelijk de gemeente gemaild. De gemeente zei naar het dorpsbelang. Het dorpsbelang zei naar de gemeente, motivatie weg. En wij dachten eigenlijk van ja, dit kan veel makkelijker. En wat wij op die projectdagen doen is eigenlijk precies hetzelfde. We laten de jongeren nadenken van nou ja, wat is nou een probleem waar je mee speelt. En we gaan eigenlijk, dat doen ze dan in groepsverband, gaan ze eigenlijk zoeken naar een oplossing. En ja, dan leren ze eigenlijk een beetje hands-on wat er allemaal bij komt kijken. En dat allemaal met een expert aan tafel. Dat kan een raadslid zijn, een ambtenaar, van alles. En dat heeft daadwerkelijk effect? Dat levert iets op? Er zijn doelen behaald? Ja, heel tof. Ik geloof 2 weken geleden... Ja, 2 weken geleden, ja. Is er een project dat vanuit ons is gekomen. Heel veel jongeren die in dorpen wonen hebben moeite met naar het dorp toe fietsen als het donker is. Maar heel veel boeren die zijn ook in, of heel veel mensen die over de landbouw gaan, de natuur, die vinden dat ook weer moeilijk vanwege lichtvervuiling. En er is een heel mooie soort van compromis uit ons projectdag gekomen. Misschien kun jij er wat meer over vertellen. Jij zit een beetje beter. Nee, ik werd een paar weken terug gebeld door een raadslid uit Leeuwarden. Wij hebben een tijd geleden gepresenteerd aan de Raad van Leeuwarden uit een dataset van zo'n 400 jongeren die dus bij ons een probleemstelling hebben geformuleerd, hebben wij eigenlijk verschillende grote problemen uitgelicht. En daar is de raad zelf ook mee bezig geweest. En toen kreeg ik een belletje over de verlichting in het buitengebied. En de gemeente heeft toen de toezegging gedaan dat ze de leerlingen van de projectdagen, wat er dus nu op het moment 700 zijn die hebben deelgenomen, dat ze daarin mee worden genomen. Dus dat is een heel mooi punt wat wij bereikt hebben. En ook na de projectdag kunnen jongeren in groepjes doorwerken als ze dat op intrinsieke motivatie willen. En helpen jullie ze daar dan ook bij? Ja, absoluut. Wij ondersteunen daar zeker bij. Ons politieke netwerk is door dit project natuurlijk een stukje groter dan de gemiddelde jongeren. En ze mogen van ons gehele platform gebruik maken. En eigenlijk zorgen wij dan dat ze bij de goede mensen in de gemeente terechtkomen. Oké, dus eigenlijk, als ik het goed begrijp, je hebt hier zo'n projectdag en daarna dan hebben ze die probleemstellingen geformuleerd en dan uiteindelijk, als ze zeggen van we hebben nog meer hulp nodig, kunnen ze op jullie terugvallen. Ik ben wel even benieuwd, wat doen jullie, uit wat voor vakgebied komen jullie zelf? Wat hebben jullie gestudeerd? Ik studeer op het moment communicatie multimedia design op de NL. Ik ben hierbij gekomen omdat Jeppe mij vroeg van hey, wij willen wat vormgeving erop hebben. En toen zei ik van, oh leuk, maar ik wist helemaal niks van politiek of zo. En het afgelopen jaar heb ik er heel veel over geleerd. Dus zo wat. Dus voor jou eigenlijk dubbel, Ja, ik heb zelf ook een beetje dat hele proces dat leerlingen op een projectdag bij ons meemaken, zelf ook heel erg meegemaakt en die betrokkenheid gevoeld. En ben je daardoor ook politieker bewust geworden? Want dat is uiteindelijk, ben jij nu een soort van proefpersoon? Ik heb wel meer een inzicht in waarom gemeentelijke en provinciale politiek belangrijk is. Ik denk dat dat ook komt omdat ik best wel lang aan het bewerken ben geweest voor die stellingen. En ik al die mensen heel veel heb aangehoord. Dus het bewustzijn en het inzicht zit er nu wel in. Oké, en wat doe jij? Ik studeer politicologie aan de Radboud in Nijmegen helemaal. Dus ik pendel wat heen en weer in een week. En ja, ik ben hier dus samen met Hindrik mee begonnen. En wij zijn eigenlijk, we doen alle twee wel politiek gerelateerde studies. Maar wij vinden het gewoon super tof om met jongeren in gesprek te gaan. En we merken gewoon dat het bij jongeren heel erg aanslaat. En dat ze met een heel enthousiast gevoel eigenlijk teruggaan naar de projectdag. Dus dat is waar wij zelf ook heel veel enthousiasme uithalen. Ja, want ik ben wel even benieuwd. Stel, ik zie dit nou als school, zie ik dit voorbij komen en ik wil dit. Wat moet ik dan doen? Een mailtje naar ons sturen. Of bellen. Of WhatsAppen. Facebooken, het kan allemaal. En dat kunnen we allemaal op de site vinden? Ja, zeker. Teenskip.frl. Ja, want ik zag op die site ook dat jullie een artikel bij de Correspondent hadden. Ja, dat is vandaag een primeur. Vandaag, ja. Ja, nee, we hebben vandaag stonden wij in een artikel van de Correspondent. Karel Smouter, een journalist daar, die is 7 maart bij onze projectdag geweest. En die was hier op het provinciehuis. En die gaf ons het mooie compliment dat wij het subsidiebedrag wat wij hebben gekregen, misschien wel op de meest efficiënte wijze ooit hebben gebruikt. Door het met 700 leerlingen te delen op deze manier. Dus dat was echt een ontzettend mooi complimentje. Ja, supermooi compliment. Jongens, dank jullie wel. Wij gaan naar muziek. Ja, er mag best even heel hard voor geklapt worden voor deze jongens. Wij gaan naar muziek. Wiebe zit daar achter de piano. Wiebe heeft net een nieuw album uit. Bijna een nieuw album uit. Het album I. Of I, zeg ik het goed? Nou, op zijn Engels is het Y, of dus Y. Ja.
En dat heeft dan weer te maken met de thematiek van het album. En gisteren ik iets voor u van spelen? Ja, zeker. Het eerste versje dat heet No Man's Land of Nimmens Lawn of Ingenmans Land. Dat is Deens, maar het kan in het Engels, het kan in het Fries en in het Deens. Wauw. Jongens, wiebe. Dankjewel. Take the step, allow yourself to put this to an end. Choose a path, it'll be your way out of no man's land. Over there, I've wandered too long, I've wandered through until a wise man saved me, and now I am here for you. Take this step, 'cause a man ain't free, said a man who can't, whose thoughts are ruled by someone else, stuck in no man's land. Over there, I've wandered too long, I've wandered through until a wise man saved me, and now I am here for you. Take this step, this time the state was made by your own hands, with the ghosts withholding you, locked in no man's land. Over there, I've wandered too long, I've wandered through until you yourself save me, and now I am here for you. Until you yourself save me, and now I am here for you. Let your longing guide you, which you have so long denied. Longing for an unknown land, and I'll wait here by the light. Come and sit beside a friend, and all will be alright. Wauw. Dankjewel. Wiebe, dankjewel. We zullen hem Aasen nog even een keer. Ja, naast mij zit Harry van der Molen van het CDA, Aukje de Vries van de VVD. Twee van uw treien Frieske Tweede Kamerleden. Isabelle Dix, die is ziek, dus die kon net komen. Die wil graag even dat ik het is hoe dat ze net wijzen koe. Dus Isabelle Dix van het Betterskip. Hopelijk best de gauw weer bij. Ja, Harry en Aukje, is het een spannende dag, Joert, Harry? Nou, dat begint nou bij mij wel te komen. Het is net dat de hele dag nou zeg wat de tussenstand is, want we weten maar heel weinig. Maar de opkomst liek het een beetje heger te wijzen dan fjouwer hier te bek. Nou, dat is altijd goed. Maar het begint nou wel te komen met mij een paar minuten nog tot onjochen. Ja, Aukje, is het ook volle spannender of onvoorspelbaarder worden nooit we manje de hele situatie in Utrecht gewoon hebben? Nou ja, er was altijd wel weten wat voor invloed dat heeft. Want dat is heel lastig te voorspellen, denk ik.
Maar dat binnen natuurlijk sowieso is het al spannend, omdat ik oren partijen maai doe. We zeggen natuurlijk dat Forum maai doet. Van ja, wat is die invloed daarvan? Wat voor invloed heeft dat landelijk? Maar ja, wat ik vooral in de provincie voor invloed heb dat. Ja, even nog waarom, hè? Want je bent dan volksvertegenwoordiger, je zit in de Tweede Kamer, bovenop het vuur. Hoe gaat dat dan bij je? Want je in Den Haag binnen en dat Nijsselb Utrecht komt er naar boeten. Wat gebeurt er dan bijvoorbeeld in de Tweede Kamer? Nou, ik zie het in de trein op wij van Ljouwert naar Den Haag. En dan komt dat Jannes wie het bad. Dat neem je dat mee. En ik weet nog dat 2 minuten nadat ik de kamer instap, wie het plein afzet worden. En ik kwam dat gebouw binnen en daar hing gewoon een ijzige spanning. Omdat we toen nog net wisten wat de achtergrond wie en waar die in hier. En de man die rond nog vrij roen. En dan had iedereen het oor, krijgt als iedereen thuis. Dat is eigenlijk denk ik een verschil. Oors dan dat je afwachtte wat de politici dwangen. Ja, maar het is net zo oudje dat ze Jim er iets vertellen als dat ze dat on publiek vertellen. Nee, wij krijgen gewoon de berichtjes op de telefoon binnen. Ik heb week voor een werkbezitter, dat wie toevallig in Den Haag. En dat is juist wel bij de Tweede Kamer, dat er opeens wel de Koninklijke Marechaussee echt maar wel echt volle zwierdere middelen daar staan. Ja, denkst u dat het invloed had op het resultaat? Ja, dat weet je eigenlijk nooit. Dat kan een invloed hebben. Dat mensen denken, het is heel belangrijk, de democratie, dus daar moeten we wat aan doen. Het kan wijzen dat mensen die van plan zijn op een soort partij te stemmen, denken, nou moet het hier ondal worden. Het kan ook invloed hebben hoe partijen erop reageren. Hè? Ja. Dus daar is ook een hele soort discussie over geweest. Hoe ga je nou met zo'n situatie om? En ik ken een hele soort mensen die wel teleursteld zijn in sommige politici, dat ze als ze gauw weer oergang naar de normale gang van zaken, de politieke campagne. Ja, en wat dat mijn kiezer doet, dat weet ik niet. Ja, dan gaat het dus eigenlijk over de heer Baudet en eigenlijk ook over de heer Wilders, die het bijvoorbeeld bij het NOS-debat juster, weer een moment van wat zei je over de slachtoffers en stilsting wat er gebeurd is. Eigenlijk kreeg Rutte en het CDA eigenlijk bijna ontsmaakt dat hun eigenlijk verantwoordelijk waren voor die onslag. Hoe voelst u dat om te zien? Nou ja, daar krijg je een hele wrange smaak van in de moelen. Want ja, net één kind die er eigenlijk wat ontwaan. Degene die het dienen heeft, die is natuurlijk verantwoordelijk. En ik begrijp dat we hier natuurlijk een goed politiek debat over hebben moeten. Maar ik vind het wel leeg dat dan op zondag on per partijen koppelst. Want ja, er is altijd, ik zei van, er is dreiging. Er binnen risico's, het kan altijd barren. We proberen er alles om te doen om dat te vatten wijzen. Maar ja, de gedachten zijn eigenlijk alleen nog maar bij de mensen die verstoren binnen en bij de nabestaanden van wijzen moeten. Goed, nou, gaan we nou naar de provincie. Dat je in de provincie stemt en alle provincies stemmen van de Eerste Kamer. Het lijkt erop dat je de meerderheid van het kabinet, werd bij Jim eigenlijk bij in zitten, bij je partij, dat die er misschien wel eens net meer is. Maar waar zeg maar Jim voormannen in het kabinet van al mee praten gaan? Welke partijen binnen dat? Nou, maar iedereen, denk ik. Er is geen partij die na Joet een bijzondere positie had. Het hing het van het onderwerp af. Dus het ene onderwerp leent zich voor de ene partij beter dan voor de oren. Dus het hele idee dat al de Eerste Kamer nou totaal veroordeelt, dat Den Haag dan totaal veroordeelt. Ik denk dat daarmee meestal een rad voor eigen draait is. Het vorige kabinet hier een meerderheid in de Eerste Kamer. Ze begonnen al zonder meerderheid in de Eerste Kamer. En dat kabinet had er echt zitten. Dus ik verwacht je net dat dat een heel soort veroordeelt. Maar het maakt het nou wel dat het kabinet vaker met orenpartijen praten moet. Maar dat ken de SP wijzen en dat ken ik Forum wijzen of waar dan maar wel. Ja. Baudet en Wilders Rutte zou ompakt, was dan eigenlijk een paar dagen later wel met mij ze praten om de mensen eerst te worden nergens hoor. Is het soort, of is het zo van nou had u beledigd? Nee, want de kerst is inhoudelijk helemaal oneens wezen. De kerst hoe de manier waarop ze politiek bedrijven, kerst het ik oneens wezen. Maar ik denk dat ze inderdaad wel met alle partijen praten blijven moest. Maar goed, de situatie is ik net zo uniek, dat zei Harry ik al. Er is eigenlijk sinds 2010 maar een periode was dat er een meerderheid in de Eerste en de Tweede Kamer was. Rutte had geen meerderheid in de Eerste Kamer en de Tweede Kamer. Werd het onbestuurbaar? Nou, het is verschrikkelijk lastig. Dus is maar een hele soort partijen. Dus is maar een hele soort partijen nou weer praten moeten om een meerderheid in de Eerste Kamer te krijgen. Maar goed, dat is de vorige 4 x-slagen. En er moest een soort verdwan. Mark Rutte had ik al zo. Ik moet weer een soort belly en een soort kopjes koffie drinken gaan. Ja, maar behalve dat belly, kun je gewoon zeggen, we kappen ermee, we verkiezen helemaal op mij en dan beginnen we van voren aan. Ja, maar als het elke keer een partij in zit en dan zei laten we dan maar weer verkiezingen doen, dan zou er een kabinet denk nooit weer een ier zitten.
De realiteit is ook gewoon, bijvoorbeeld de CDA-fractie in de Eerste Kamer had laatst bijvoorbeeld in de privatisering van Holland Casino stemt als regeringspartij. En dat gebeurt heel standaard, want de Eerste Kamer is een totaal andere Kamer dan de Tweede Kamer. De Eerste Kamer is net, we doen het nog een keer oer. Nee, die had een hele specifieke positie. Dus ik denk wel partijen die zeggen van, het verhoort alle keren als de Eerste Kamer verhoort, dat wel heel praktisch oor is. Het giet wel een beetje zijn werkje natuurlijk. Nou, ik denk dat partijen meer met orenpartijen praten moeten. Maar als ik even vanuit mijn eigen werk redeneer. Ik had deze week bij Lodewijk Asscher een aantal moosjes in zinnen. Dan net met coalitiepartijen. Dus de geerwerking tussen partijen in de Tweede Kamer is al heel breed. Ja, maar dat is natuurlijk net steeds dat de Eerste Kamer is wordt wel politieker nou. Als dat het wel West is. Nou ja, dus juist de laatste jaren wel dat het politieker wordt. Ja. Prima. Maar, dat is mooi om te weten. Dan ben we daar uit. Want ik wil Dan eigenlijk even... Dan haast gelijk kriegen. Ik wil eigenlijk even naar de provincie. Jem zitten in de Tweede Kamer. Ja. Jem had natuurlijk ook Jem achterland hier in Friesland. Dat Zeker. is gewoon zo. Het nieuwe provinciebestuur werd het maar ook uit bestiert. Waar kunnen die bij Jem beiden de komende jaren mee aankomen? Met wat voor plan, wat voor ideeën, wat voor ambities? Aukje. Nou ja, wat mij betreft, als ze goede plannen hebben, kunnen ze altijd komen. Als ik het er net mee eens ben, maar dan zeg ik onze onjan dat wij dat net stiepjes zullen. Maar ik vind dat het altijd een luisterend oor hebben voor de mensen in de regio. Daarom dacht ik een heel soort werkbezitters hier in de provincie. Maar iedereen is ook altijd welkom om in de Tweede Kamer langs te komen. En ik denk dat dat ook wichtig is, juist van dat wij een aantal regionale Kamerleden in de Tweede Kamer hebben. Ja, Harry, bij wat voor dossiers zei ze toch van kom maar op, daar wil ik mij Jem verstrieden. Dat komt door dat is dat ben wat wie in een CDA-fractie willen. Dat is wat als de provincie wat wil, dan help ik. Nou, laten we eerst maar beginnen met de Arsendiek. Dat we tiert om dat nou eens even over de finishlijn te halen, want daar hebben we het al heel lang over. En daar beziek het Aukje om mij te werken, daar beziek ik om mij te werken. Dus dat soort eerste wijze. Het tweede, maar ik ben wordvierder hegen onderwijs. Ik vind dat het Noorden en Friesland specifieker bijvoorbeeld wel wat vaker met plannen komen kennen. Nou, bijvoorbeeld de rug hier in Ljouwert vestigen is en in Drachten zit. Er komt nog te weinig Europees geld voor wetenschap en onderzoek naar het Noorden daar. En dat vind ik wel een aardig. Hoe is dat regel je dan? Nou, de Kamer die had echt invloed op wat zijn nou die criteria waar dat geld om voldaan moet. En als we die criteria samen kennen dat het Noorden en Friesland in het bijzonder de vaker bij dat geld komen kan. Ja, goed, dan moet er nog altijd een goed plan lezen. Maar dan wordt het wel een stuk makkelijker om hier te kunnen investeren. Nou, gaat het dan bijvoorbeeld hoe wetses zo'n instantie? Ja, wetses is heel belangrijk. Het lastige van wetses is dat het zo uniek is dat ze het in Den Haag net altijd snappen. En in Brussel dan misschien nog helemaal niet. En niet. in Brussel wordt het dan ook wel lastig. Maar goed, ik zit in Den Haag. Dus dat je stootwaan uitlezen. Ja, of mensen naar Brussel helpen. Want Holwert Onzee bijvoorbeeld, wat nou gelukkig van dit regering geld gekregen had om het project uit te vieren, ga ik in contact brengen met het Europees Parlement. Want je kan echt als Kamerlid gewoon een soort makelaar wezen om mensen hier uit Friesland aan de wij te wijzen naar daar waar bijvoorbeeld het geld is om iets mogelijk te maken. Ja. Aukje, toch even natte vingerwerk. Hoe komt het van de Joen in Friesland, denk je? Dat is vast wel een naitocht. Nou, ik heb er wel een naitocht, maar ik doe er nog net echt ik heb geen glazen bol. Dus ik hoop dat wij ongeveer op hetzelfde pijl blijven. Ben je tevreden met Klaas Kielstra, Jim Listloeken van de VVD? Ja, zeker. Ik denk dat er het goed in heeft. Ik denk dat het sowieso een hele goede ploeg stiert. En die ook goed werk die het in de Auronne Fjouwerier. Ja, maar neem eens een voorbeeld. Nou, ik denk bijvoorbeeld Klaas Kielstra het heel druk werken aan de Ooslediek. Maar Nou, bijvoorbeeld dat is nog net volle beter worden. ja, maar goed, dat is toch wel weer een paar stappen verder, denk ik. Bijvoorbeeld de wentebouw op de Waadeiland. Daar heeft ik rond te doen. Ik denk dat dat ook wichtig is. Ja. Dus ik denk dat dat wel belangrijke zaken voor Friesland Maar binnen. toch nog even naar de stroomlijtocht. Hoe stoot Tinks dat het komt? Hoe Tinks dat het komt in Friesland? Om een oerenstolf. Hoe stiert het dan voor? Nou, ik vind het echt lastig te voorspellen. Ik ken niet schatting maar wat sommige partijen doen. Ik denk dat ik schat u zien op een beetje gelijkbloeien. Maar ik zie toch nog wel verlies voor CDA en PvdA ten opzichte van de vorige provinciale statenverkiezingen. Maar ik ben vooral nieuwsgierig van wat ik een partij als Forum hier in Friesland. En waar zou het CDA en Partij van de Arbeid verliezen? Weet je die stem hinnen? Want de opkomst liekt het heger. Dus... Het liekt het heger, dus dat zou wel weer misschien in het voordeel van het CDA wijzen kunnen. Dat is juist toch dat dat vaak wel helpt bij het CDA. Dus ja, we moeten zien wat het doet. En de grootste?
Ik denk dat CDA wel de grootste partij wordt. Had je daar wat op had moeten vullen? Aukje heel dan gelijk in. Ja, dat dacht ik al. Ik ken net over ze sissen. Die vrouw zit het hartstikke helder. Als ze nou altijd zo helder wie, Ja. dan kwamen we er vaker uit in de kamer. Nee, ja. Ja. Ik denk dat het CDA de grootste wordt, maar het is voor het CDA wel een spannende jonne. Als ik juist naar de peilingen, dan denk ik dat er een hele soort mensen op provinciehoezen denken van waar gaat dit nou heen? Maar even vanuit gaan dat het CDA er in Friesland goed vaststeert dat we een listzoeker Sander Hoorn had die ook alle debatten woen had en Sietske die even spontaan als altijd gewoon een campagne viert had, denk ik toch wel dat een soort Friesen het CDA weer stiepje. En dat we weer de grootste worden. Maar hoe groot we dan binnen, dat weet ik net. En wat de rest van de partijen doet, ja, is het maar. Aukje begon al even hoe Forum. Die had dus één campagnebijeenkomst gewoon, in Drachten. Voor de rest ben ze net één debat west. Hun listloeker Maarten Goudswaard had zich nergens genlitten. Had net een interview doen, het net zijn wat er ergens van vindt. In hun programma stiet eigenlijk helemaal niks over Friesland, behalve als de loonbouw met maximaal plak haar om te ondernemen. Doet je dat ik zeer als ras-echte democraat? Nou ja, zo'n democratie is net alleen maar je eigen verhaal vertellen, maar in kwetsbare zin gewoon ergens wijzen. En dat meestal desnoods dan maar wat op je kan creëren. Want je moet ik verantwoording aanlezen, dus dat maak ik in een campagne. Ja, ik doe mijn werk, denk ik zelf persoonlijk oors. Partijen moeten weten hoe ze het doen. Ik hoor spreekhoeren en kom maar del. Ik doe het oors, maar doet hij dat ik zeer? Ik bedoel, ik kan me voorstellen, denk ja, jongens, maar dat is net hoe we uw democratie in elkaar zit. Nou ja, democratie is net alleen maar een debat winnen. Dat is wel echt contact met de kiezer hebben. En echt weten wat het invloed is. Want politiek is geen show. Het is echt dingen besluiten. En het is in dit provincie wat besluiten of ergens een dik online wordt of net. En als je de plek nice ben je, dan ga je er een mening over. Hoe kan het dan toch dat ze zo succesvol binnen, zo in de picture binnen, zo heegst in de peilingen? Alleen nog maar omdat ze oorspreken. En de kiezer moet kiezen. De kiezer kan wel denk ik al helemaal geen behoefte aan mensen die op paard binnen. Ik wil gewoon dat die Baudet gewoon een grotere stem in Den Haag krijgt. Dus stem ik voor hem. Ja, daar ben ze vrij in. En iedereen had daar wel zijn eigen argument voor. Krijgt zoals meestal argumenten haar om VVD of CDA te stemmen. Ja. Nou, Denk had helemaal niks in. Die hier het eerst Frieske. Die wen je net Die wen je net eerst, Hoofddorp en volgens mij Amsterdam. Wie had ze, ik bij uw debat uit zei, ja, we hebben het te druk. Ja, dat kan ik me voorstellen als er meerdere plakken op een list ziet. Als er meerdere plakken op een list ziet. Ja, zo dat eigenlijk net. We hebben wel eens gewoon spookraadsleden. Die moeten eigenlijk een hield net mee krijgen. Dat is echt oer wetgeving leidtocht. Wordt ik net de stiert dat het gewoon zo wijzen maakt. Dat is toch in Friesland wen je mast. Worst over provinciale steden verkeersbewijzen. Nou ja, dus juist wel dat de kist nou op 2 plakken, dat vind ik op zich wel heel vreemd. Dat is trouwens van, nou ja, ik wil er uiteindelijk nog in verhoezen. Hoe je dat denk ik van, nou ja, dat zo nog kinderen moeten volgens mij. Ik hoop je dat Fries en Wosje en dat mensen een bediening hebben bij de provincie. Dat ze weten wat er speelt en weten wat er libbert. En ik zou dat wel heel jammer vinden als dat eigenlijk heel nog fut gaat. En dat dat alleen maar landelijke verkiezingen binnen. Zo wat ontwaan worden toch te zeggen van, nou, ik in een wetsvoorstel meidje. Wil je meidwaan met provinciale statenverkiezingen, moet je in de provincie wen je, punt. Nou, ik vind net dat we op elk fenomeen weer opnieuw moeten reageren met al weer de regels om te passen. Want dan ligt ik krek van ja, het komt me net uit en dan word ik het oors ha. Ik denk dat het wichtig is dat die partijen wel de ruimte krijgen dat ze je maait waan. Want ja, uiteindelijk met mensen wel wat te kiezen hebben. En ja, uiteindelijk heeft de kiezer altijd gelijk, zeg ik. Ja. Wanneer is de eerste fractievergadering weer van Jemmers Tweede Kamerfractie? Mooi, Janne. Mooi. Ja, om jou voor al van die ook. Ja. En dan, hoe zeg je met het slagveld en hoe nou verder? Ja, dan, dat is altijd zo. En, het CDA het nou ook griezelig slecht die in had. CG met Buma, jong, misschien maar eens een keer is die het voor oorbloed. Ja, maar dan meid je er echt dat zou heel apart wezen dat wie als CDA nou de oren een weekend roepen had dat deze verkiezingen hoe de provincie gaan en net hoe Den Haag, dat we dan achteraf dan toch alsof het on Den Haag-lijn had. Dat vind ik van een lastig, hè? Ja, speelt dat helemaal geen rol? Bij u in de fractie heel dan net. Alleen als het een slechte uitslag zou wezen, ja, ik bedoel, om dan ballon op te letten, zou ik hoe erin wezen. Ja. Hartelijk bedankt, Jim, allebei. Fijn dat Jim van de Jong wien en binnen. Succes ik met het bijsteen van Jim partijgenoten. We kunnen nog even te stemmen. Het wordt net heel lang meer. Even een applaus van Uske Frieske Tweede Kamerleden. Dankjewel. Ik loop nog even lekker zitten, want als us dichter Jan even een stapje naar voren zetten wil, dan komt er in het locht. Wij hebben altijd poëzie bij Iep en Blijf. Jan Ketelaar, maak je een vreetje. Politiek, is dat wat voor een dichtere kunstenaar zoals die? Ontkomst net doen, hè? Nee. Maar is het wat voor die of best blij dat het straks weer oer is, de campagne?
Hoe bedoel je om iets in de politiek te doen? Nee, nou, we zijn natuurlijk in het Nijswiet hier nou politiek. Mijn vraag is best aan, ik ben blij dat het wat minder wordt, dat gekakel en gedebatteerd. Nou, ik moet zeggen dat ik het wel jammer vind dat ik soms denk ik wil dat ze wat meer met elkaar zouden praten en wat minder chimmelkoor. Ja. Maar nou ja, je gaat van ene gekte naar de oren. Ik hoop dat iedereen in zijn best dat. Mooi. Zal ik praten. Als je nog een liedstap kunnen voeren, dus dat is echt dicht op een microfoon zit, Ja. geven we naar Jan Ketelaar luisteren. Een applaus. Attentie, attentie. Hier volgt een dienstbericht voor de maker van deze wereld. Zou de maker van deze wereld zich wel even willen melden? Dank u. Wel aandaan, zeiden ze. We denken dat je mooi bent. Kleed je uit, neem plaats op het balkon en spreek. Jij deed, jij ging. En toen je zei, ik weet het niet, toen werd het stil. En jij stond daar in je billen. En de wind leek koud. Totdat er iemand zei, ik ook niet. En een ander, ik weet het ook niet. En nog een ander, ik ook niet, wij weten het niet. En ze vielen elkaar in de armen. En ze huilden. Dat ze lachten. En ook andersom. Ik doe 5 gedichtjes in totaal, dit waren 2. Het gaat wel snel hoor, hou je vast. Transparant. Stel dat sperma transparant was, dan zou je dat zo tussen je dubbel glas kunnen spuiten. En dan zou je nog gewoon bij de buren naar binnen kunnen kijken. Maar stel dat je zak transparant was. En stel, je leuter ook. Stel dat jij helemaal transparant was. Niet werd gezien en ook niet werd gehoord. Dat je probeerde te luisteren, maar niet verstond. En dat je zo graag, zo vreselijk graag iets zinnigs zou willen zeggen. Maar niet zou weten wat. En dat dit allemaal normaal was. En dan was er niets aan de hand. Er volgen nog 2. Er was eens grond. Er was eens grond en uit die grond kwam een klein groen puntje. En ze zeiden, wat moet jij? Wat wil jij? Wat doe jij daar? En ze pakten het, betasten het. Kun jij ook meer? Moet jij ook beter? Kun jij niet anders? En zijn er ook meer van jou? En het puntje zei niets. En toen ze het weer terugstapten, kon je een klein zuchtje horen. Als je goed luisterde. Er kwam een vrouw voorbij die zei, elk schepsel is een werelddeel. En dat zei die vrouw. Ik zweer het je. Dat je dan kon zeggen. Ach, dat je dan kon zeggen, zo zijn de dingen. En zo zijn de dingen niet. En dat je dan de lange gang naar huis toe strompelde. Men jou met grond bedekte. Uit handen gaf. Maar dat voordat jij langzaam weer tot aarde werd. En nog een beetje lucht vanuit je longen langs een stemband streek. En dat er iemand was die hoorde dat jij zei, ik hou van jou. Dank je wel. Dankjewel Jan Ketelaar. Ja. Ik kijk hier in het publiek en ik zie Mirka Antolovic zitten van Toomba. Toomba is het antidiscriminatiebureau. Jullie hebben volgens mij in de afgelopen periode de structurele subsidie van de provincie voor Toomba verloren. Wij hadden 1 week terug een verkiezingsdebat en werd het ook gevraagd, moeten Toomba en bijvoorbeeld het COC allebei weer geld krijgen? Geloof zowel GroenLinks, D66, VVD, Partij van de Arbeid zeiden, ja, dat moet weer. Dat heb je vast meegekregen. Ziet er goed voor jullie uit. Ja, dat hopen we. We hopen het in ieder geval voor de Friese bevolking dat dat komt.
En het CDA zei van dat vinden we eigenlijk niet dat dat zou moeten. Het kan ook iets zijn dat ze nog iets hebben om te onderhandelen. Hoe werkt dat dan? Straks zijn de verkiezingen geweest. Weet je hoe het ervoor staat en welke partijen gewonnen hebben? Ga je dan ook lobbyen en bellen en mailen en whatsappen met die mensen? Nou, daar heb ik nog niet zo goed over nagedacht. Ik laat het vooral van vanavond afhangen. Ik hoop wel dat het CDA in ieder geval mee wil bewegen en hier niet een heel hard punt van wil maken. Dus bij deze oproep aan het CDA. En je gaat ze misschien ook nog wel even bellen na de verkiezingen. Nou ja, Sander was mijn klasgenoot, dus ik denk wel dat ik hem even bel, ja. Nu ik toch bij jou sta, we hebben het al even over gehad. Er doen allerlei nieuwe partijen mee, waaronder Forum. Forum is een partij die, waar men soms van zegt dat ze over hoe ze praten over immigranten, nieuwkomers, islam, dat aanschuurt tegen extreem rechts of tegen bijna discriminator taalgebruik. Merken jullie iets van in jullie dagelijkse werk dat mensen zich daar zorgen over maken? Op meldingen gezien merken we het niet. Wel als je met mensen praat, ze beginnen daar wel over. Vooral na de taal die Baudet laatst uitkraamde na aanleiding van de aanslagen. Daar hebben mensen wel heel veel afschuw. Het is niet echt zorgen, maar afschuw. En dat hoor je wel. Maar geen meldingen dat mensen zich meer gediscrimineerd voelen. Nu is het zeg maar jouw dagelijks werk, hè? Hiermee bezig zijn. Hoe voelen mensen zich? Zijn mensen welkom? Is een democratisch land er echt voor iedereen? Maak jij jezelf persoonlijk zorgen over bijvoorbeeld de opkomst van Baudet? Nou, ik weet niet of ik me zorgen maak. Ik verbaas me erover. Ik kan het gewoon niet begrijpen waar dat vandaan komt. Dus zeker de zorg is een tweede stap. Maar ik blijf me verbazen. Laat ik het daarop houden, ja. Nou, dankjewel. Ook een spannende avond voor jullie. Leuk dat je er bent. Ik ga even hier naartoe. Deze mevrouw die nu net toch opstaat. Hallo, goeiedag, goedenavond. Ja, dat is even schrikken, hè? Ja, hoi, hoe heet je? Sophie. Sophie, heb je ook gestemd vandaag? Nee, mag nog niet. Oh, je mag nog niet? Was het maar zo'n feest. Ja, maar je zit hier wel. Ben je wel geïnteresseerd in politiek? Is dat het? Heel erg, ja. Nou, dan ben ik wel benieuwd naar jouw standpunt. Als je zo hebt gekeken hoe dat de afgelopen weken ging. Ja, wat is jouw afdronk daarvan? Hoe vond je de campagne gaan? De campagne. Nou, ik vind Forum van Democratie, dat is een snel opkomende partij, van klein naar groot. En dat is dus wat ik interesseer mij daarin en ik vind dat mooi. En ik heb ook echt wel andere meningen gehoord en dat het zo in de media komt. Ja. Dus jij vindt Baudet eigenlijk wel oké? Ja, wel oké, ja. Wat spreekt het meeste, wat is nou het meest aansprekende voor jou? Hij durft te zeggen. En dat vind ik mooi, en zolang het maar wel door de beugel kan, zeg maar. Nu werd gezegd van zij zegt ik ben van een antidiscriminatiebureau. Mensen die maken zich zorgen of die hebben afschuw van wat allemaal gezegd wordt. Kan je dat voorstellen? Ik kan me zeker voorstellen. Ik heb het zelf dus niet meegemaakt, maar ik kan me denk ik wel daarin inleven. Jij zit naast Sophia, hoe heet jij? Margit. Heb jij al mogen stemmen? Ik heb mogen stemmen, ja. En ben jij net zo gek op Baudet als haar? Nou, eigenlijk niet, nee. Hebben jullie het daar wel eens over? Excuses, sorry? Hebben jullie het daar wel eens met elkaar over? Nou, eigenlijk niet. Jij bent meer met politiek bezig als dat ik dat ben, moet ik eerlijk zeggen. Dus je bent een beetje op sleeptouw genomen. Vind je het belangrijk om te stemmen? Ja, ik vind het wel belangrijk dat mensen stemmen, zeker. Heel erg goed. Ik ga eens even verder kijken. Eens even hier naartoe. Wilt u misschien een stapje naar voren zetten? Want we hebben hier iemand, bent u een beetje in het licht? En dan kan ik er ook een beetje bij, want u bent best wel lang. Nou, het is duidelijk, u bent van de SP. Ja, jullie waren eigenlijk de originele tegenpartij. De originele partij die zei van het deugt niet, het moet anders, hier gaan we voor. Ja, nu heeft u op rechts allemaal collega's gekregen die net zo hard roepen. Hoe is dat? Ja, maar goed, zij roepen natuurlijk heel andere dingen. Wij kijken ook hoe kan het anders? Met welke oplossingen? Jullie staan ook bekend als de Rode Jehovah's, namelijk dat jullie altijd bij de deur langs gaan en heel vaak mensen opzoeken. Ja. Heb je dat de afgelopen campagne ook gedaan? Ja, dat hebben we ook gedaan. Ja, we zijn onder andere in Sneek, in Drachten, in Heerenveen, in Leeuwarden geweest. Ja, gewoon mensen vragen ook gewoon dingen die er spelen in de buurt. En niet alleen met een leuk verhaaltje van het zijn de verkiezingen, maar ook wat speelt in de straat. Wat gaat allemaal goed en wat kan er beter? Hoeveel deurbellen heb je aangebeld, denk je? Een paar honderd? Ja, een paar honderd, ja. Hartstikke goed. Het echte democratische handwerk. We gaan even naar onze twee volgende gasten. Stel jezelf even voor, wie je bent. Ik ben Niels Jacobi en ik stond op de kandidatenlijst voor het CDA.
En ik ben Jeffrey Graansma, ik sta op nummer 5 voor de PVV. Nou, even een applausje voor deze twee jonge mensen. Het zijn allebei nog onder de 20. Want hoe oud ben jij? 19 jaar. 19 en jij bent? 17. 17, dus je mag nog niet stemmen, maar je bent wel verkiesbaar. Ja. Hoe werkt dat? Ja, dat mag gewoon. En als je dan straks gekozen wordt? Dan moet ik wachten tot ik 18 ben. Oh, dan moet je wel weer wachten. Ja. Oké, en hoe lang is dat nog? Tot november. November, oké. Ja. Even met jou beginnen ook, Jeffrey. Jullie hadden wel in de campagne ook iets naars meegemaakt. Want ik heb begrepen dat bij jullie huis was ondergekalkt onder graffiti en zo. Kan je er iets over vertellen? Ja, dat klopt, ja. Dat is nu denk ik bijna 2 weken geleden weer. Ja, 's nachts vonden mensen het nodig om even wat op onze muren te kalken. Maar er stond ook iets persoonlijk aan jou gericht, hè, geloof Ja, ik? klopt. Iets van Jeffrey, denk zelf na, stap op. Ja. Daar zullen ze wel op doelen dat mijn vader ook kandidaat is voor de PVV. Ja. En dat ik hem dan achterna loop of zo. Dat ik zelf niet na kan denken. Ja. Nee, dat is natuurlijk onzin. Is het ook intimiderend als zoiets gebeurt? Ik vond dit persoonlijk niet intimiderend, nee. En het heeft mij ook zeker niet anders laten denken of wat dan ook. Ik vind het juist alleen maar laf en ook best wel zielig. Ik bedoel, je kunt het niet met elkaar eens zijn, dat is logisch, dat gebeurt. Maar ga dan naar ons toe en ga met ons in gesprek, in debat. Maar ga niet allemaal dingen vernielen, kom op. Dat is niet altijd even makkelijk met jullie in debat, want we hadden jullie uitgenodigd voor het Iepen Up Live debat. Maar jullie kwamen niet, dus hopelijk volgende keer wel komen, graag, als je dat wil beloven. Als er geen andere dingen tussen komen, dan zeker. Helemaal goed, helemaal mooi. Ja, heren, zeg eens, jullie zijn zo jong, onder de 20. Is er echt niks beters te doen dan politiek? Want het kost veel vrije tijd. Klopt. Maar het is ook hartstikke leuk en leerzaam. En nuttig. Oké, laten we even langs gaan. Hartstikke leuk. Wat is er leuk aan? Nou ja, je komt een heleboel leuke mensen tegen. Je kan je ideeën verspreiden. Je kan dingen op de kaart zetten. Dat is gewoon leuk. En wat is er leerzaam aan? Dat je in die processen leert meedraaien. Maar ook over een heleboel onderwerpen leer je hoe dat werkt. Ja. Wat is bijvoorbeeld iets wat jou persoonlijk heel erg aangaat? Zeg maar, dit is echt een thema, daar ben ik echt heel erg mee bezig. En dan zou ik echt graag iets willen betekenen. Het openbaar vervoer. Openbaar vervoer. En waarom? Nou, omdat ik vind dat dat een stuk beter kan. De busverbindingen hier in de provincie zijn goed, maar kunnen beter. Ja, en dan heb je het dan ook over je leeftijdsgenoten en scholieren en studenten die ervan afhankelijk zijn? Ja. Oké. Had jij ook een soort persoonlijk punt dat je dacht, ja, dat is eigenlijk wel echt mijn ding. Daar maak ik me druk over en daar wil ik iets in bereiken. Ja, zeker. Dat is democratie. Ik wil me graag inzetten voor meer directere democratie. Specifiek dan hier in Friesland. Ik denk dat de volksvertegenwoordigers die hier nu zitten in de Staten, dat die niet altijd zich gedragen als volksvertegenwoordiger. Geef eens een voorbeeld. Nou ja, verschillende dingen. Je kunt het landelijk heel goed zien dat de VVD... Maar nu even hier in Friesland, hè? Want hier in Friesland zit ook een VVD, dus... Ja. Nee, maar zij statenleden zie ik dat ze niet altijd helemaal goed hun rol doen als volksvertegenwoordiger. Wat bedoel je dan? Ja, laten we het dan betrekken op de VVD. Ja. Kan je zien dat ze afwijken van de ideologie die al een tijd geleden is opgebouwd. En dat ze nu meegaan met meer linkse partijen. En daarmee niet, naar mijn mening, de kiezers vertegenwoordigen die op hun hebben gestemd aan het begin van de periode. Ja, dus bijvoorbeeld nu, de afgelopen periode, heeft de VVD in de coalitie gezeten samen met de SP. Je zei dat zou eigenlijk niet moeten kunnen. Nee, dat zeg ik niet. Ik zeg dat zulke partijen als SP of welke andere partijen dan ook, dat die niet de VVD op het laatst moeten leiden, als het ware. Dat de VVD, omdat zij een meerderheid wil krijgen, wil vormen, omdat zij haar macht wil behouden in die zin, dat ze dan maar meegaan met linkse partijen. Ja, het is natuurlijk wel een onderdeel van een compromis sluiten en een coalitie sluiten. Hè? Dat iedereen krijgt een beetje. Want stel je voor dat jullie nou zo groot worden en het CDA wordt groot en de VVD en zeggen, nou PVV, kom erbij. Maar deze en deze dingen, die gaan niet door. Die dingen van jullie wel. Absoluut, dat is een democratie. Compromissen sluiten, dat hoort erbij. En dat moet ook. Maar je moet dan nog wel je eigen normen of eigen punten van de partij moet je in grote lijnen ook behouden. En daarvoor willen vechten. Ja. Want daar hebben die kiezers voor op gestemd op zo'n partij. Ja. Als je die allemaal laat varen, of een groot deel daarvan, om maar die meerderheid te kunnen behouden, ja, dat vind ik niet goed. En daarom denk ik dus ook meer directere democratie, waardoor kiezers per onderwerp, of een onderwerp wat de staatsleden kiezen, dat ze dan direct hun mening daarover een referendum bijvoorbeeld in Friesland. Nou, niet zozeer gelijk een referendum. Wij hebben hier, de PVV-fractie heeft een maand geleden, denk ik nu ongeveer, is met unanieme stemming een motie doorheen gekomen, een PVV-motie die zegt van ga onderzoeken de mogelijkheid tot het oprichten van een online raadplegingsplatform. Ja.
Dus niet een referendum, maar een online Ja, raadplegingsplatform. dus zeg maar echt informatie ophalen bij kiezers, bij Friezen om mee Exact, te praten. ja, klopt. Jij hebt een tante, die heet ook Jacobi, Lutz Jacobi. Is natuurlijk alleen maar Partij van de Arbeid. Die wordt gewoon volgens mij wakker met een rode sjaal om. Hoe vindt ze Wie dat? weet. Hoe vindt ze dat nou haar familie bij de CDA zit? Ze is trots. Ze is trots, dat Ja. wel. Denk je ook dat ze op jou gestemd heeft? Daar doe ik geen uitspraak over. Oh, kan het zijn dat jij iets meer weet dan dat wij weten? Dat zeker. Oké, nou ja, kijk, je weet in de politiek, als iets wordt ontkend... Het is 50-50, hè? Ja, maar als iets wordt ontkend, dan mag je ervan uitgaan dat het eigenlijk toch zo is. Dus heeft Lutz op jou gestemd? Daar doe ik geen uitspraak over. Oké, nou, je doet het al heel goed, maar het is toch een beetje gezaaid, het idee dat het eventueel misschien wel zou kunnen zijn. Toch een saillant detail. Stel je voor, jij wordt gekozen omdat je zoveel tieners en jongeren zover hebt gekregen. Zou mooi zijn. Dan gaat het jou heel veel tijd kosten, hè? Hoe ga je het bijvoorbeeld doen met school en bijbaantjes? Nou, die bijbaantjes zeg ik op. Oké, en school? En school, dat moeten we zien te regelen. Ja, want dan ben je wel bijvoorbeeld een statenvergadering is op woensdag. Dat Klopt. begint gewoon 's ochtends, Ja. gaat tot 's avonds laat door, hè? Ja. Als je nou niet gekozen wordt, hoe wil je dan actief blijven bij het CDA in de provincie? Nou ja, wellicht een ondersteunende rol in de fractie. Zoals bijvoorbeeld? Fractieondersteuner, beleidsmedewerker, weet ik. En wat doet even uitleggen, ja, heel veel mensen hier zullen het wel weten, maar misschien mensen die kijken niet. Wat doet bijvoorbeeld een fractieondersteuner? Nou ja, het woord zegt het al, hè? Die ondersteunt de fractie. Dus afspraken maken, maar ook informatie ophalen. Ja. Van alles. Meepraten. Hoe denk jij dat het meedenken. gaat aflopen, deze verkiezingen? Wie wordt de grootste in Friesland? Nou, dat is moeilijk te bepalen, maar ik hoop dat wij het worden. Pardon? Ik hoop dat wij het worden. Ja, oké, maar met hoeveel zetels denk je? Oeh, dat weet ik niet. Nee. Nee, het is moeilijk te peilen. Ja. Forum voor Democratie is al een paar keer over gehad. Wij hebben ze ook uitgenodigd, ze komen niet. Is dat voor de PVV ook een concurrent, omdat jullie wellicht in dezelfde vijver vissen? Absoluut, zeker. En wat vind je ervan dat ze, want jullie zijn er niet bij ons geweest, maar jullie hebben op markten gestaan, jullie zijn bij andere debatten geweest. Hoe vind je dat zij gewoon zich helemaal niet laten zien? Ja, ik kan er niet heel veel over zeggen. Dat is hun tactiek. Hun richten het meer op landelijk, denk ik. Dat Thierry meer campagne voerde, dat ze het hier lokaal doen. Ja, wij zouden dat zeker niet zo aanpakken. Het gaat hier, voor ons vinden wij ook, het gaat om lokaal hier in de provincie. En dan die mensen die er gaan zitten, die moeten zich ook laten zien en ermee bezig gaan. Ja. Stel je voor jij wordt gekozen, waar gaan we jou dan in het maatschappelijke leven tegenkomen, zodat jij te weten kan komen wat er speelt onder de mensen? Nou ja, sowieso natuurlijk onder het publiek gericht op jongeren op mijn school. Dat is één grote bron van jongeren. Dus daar, En welke opleiding doe je? Bestuurskunde. En dat is hier in Leeuwarden? Ja, klopt. en Oostende? Ja. Hoe gaat het straks met jouw studie? Elke woensdag, de hele dag staatdag. Je zult fractievergaderingen hebben, overleggen, et cetera. Gaat jouw opleiding vertraging opleveren voor jouw politieke werk? Nee, ik hoop het natuurlijk niet. Nee. Maar wat denk je zelf? Ja, ik ga alles op alles zetten om dat niet te laten gebeuren. Alleen het wordt wel even passen en meten. Dat is zeker waar. Ander werk wat ik nu al heb, dat zou ik ook opzeggen. En anders moeten we wat inpassen. En dan moet wat de studie iets meer aan de kant gezet worden, zeg maar. Ja, op scholen en bij jongeren is reputatie ook heel belangrijk. Hè? En mensen zijn heel erg bezig met bijvoorbeeld hoe kom ik over? Wat vinden mensen van mij? Misschien iets meer als je jonger bent dan als je ouder bent. Dus hoe is het om een actieve PVV'er te zijn op een hogeschool tussen allerlei jongeren en studenten? Nou, ik moet zeggen, daar merk ik verder niet heel veel van. Ik merk wel heel veel steun ook. Dat ze het goed vinden dat ik op deze leeftijd al mijn kandidaat stel. En dan heeft het niet eens zozeer betrekking op welke partij het is. Ik merk dat wel in mijn klas, dat er ook heel veel de laatste tijd FVD geïnteresseerd zijn in de FVD. Dus die kunnen het op heel veel punten ook wel bij mij vinden. Ja, maar ja, dan zitten ze toch bij het FVD. Hoe haal je ze dan over? Klopt. Ik heb al meerdere keren geprobeerd om zo over te halen, maar het is dan toch een bepaalde consensus die daar hangt onder die leerlingen dat het FVD de partij is. Dus dan is het om in je eentje over te halen is een beetje lastig. Ja, merk jij dat ook onder jongeren, dat daar het Forum populair is? Misschien populairder dan het CDA? Nou ja, dat zeker. Alleen bij mij op school is vooral GroenLinks populair. FVD merk ik niet heel veel van. Ja. Nee. Maak je daar zorgen over? Want ja, eigenlijk soms vergeleken met wat Forum zegt, lijkt het PVV wel een wat
rustigere partij soms op sommige standpunten. Hè. PVV heeft ook op sociale standpunten zijn eigenlijk best wel veel linkser soms dan de VVD bijvoorbeeld is. Maken jullie zorgen over de extreme aan beide kanten? Bijvoorbeeld DENK en FVD in de politiek? Ik maak me niet zozeer zorgen om FVD. Nee, en ik kan het persoonlijk ook niet als heel extreem plaatsen. Of ik me zorgen maak over DENK? Ja, in zekere zin op sommige vlakken wel. Maar we leven hier in een democratie, dus zij moeten ook gewoon de kans krijgen om ze te kunnen vertegenwoordigen. Ja, is DENK misschien ook niet een gevolg van juist van Wilders? Van Wilders? Ja, misschien dat ze zo vaak zijn aangesproken op een bepaalde manier. Geert Wilders heeft een hele eigen manier, dat kan je niet ontkennen. Hij heeft een hele eigen stijl, een uitdagende stijl. Dus dat ze denken, ja, dat laten we ons niet meer zeggen. Wij doen het nu op zo'n precies dezelfde manier met dezelfde uitspraken, tactieken. Maar dan zou dat met elkaar te maken kunnen hebben, denk je? Ja, ik heb geen idee. Nee. En ik denk ook niet dat dat iets uitmaakt. Zij vinden het nodig om zich te vertegenwoordigen in de Tweede Kamer en nu ook hier in de Staten. En dat recht hebben ze. Het is een democratie. En als er mensen zijn die daarop willen stemmen, dan moeten ze dat zeker doen. Ja. Dames en heren, het is bijna 9:00. Dat betekent dat we zo gaan overschakelen naar het stemlokaal. Maar eerst wil ik nog even applaus voor deze 2 jongeren die zich inzetten voor de politiek. Hartstikke goed. Heren, bedankt. Succes. Wie weet wat het wordt, blijf nog maar even zitten hoor. Ja, mag nog wel even. Want wij gaan naar het stemlokaal waar ik net was. Nog even en de stembussen gaan dicht. Marianne, waar hast du der Bibi? Ja, hoi. Daar wie ik werk, staan inmiddels inderdaad op de plek waar Stookraak wist, in het stembureau. En ik heb hier bij me de burgemeester van Lauwert, Vert Kronen. Burgemeester, kom erbij. Ja. Want u bent eindverantwoordelijk voor de stad Leeuwarden wat het stemmen betreft. Wat houdt dat precies in? Nou ja, dat betekent dat we natuurlijk al maanden voorbereiden dat al die stembureaus klaar zijn met alles erop en eraan. Al die mensen die ook als vrijwilligers dit werk allemaal doen, dat is fantastisch. Want het is een lange dag en dan moeten ze ook straks nog de stembussen omkeren en gaan tellen. Ja, want hoe vroeg beginnen ze? 7 uur is bureau open, hè? En dan beginnen ze hier met het aannemen van de stemmen. Dus we hebben natuurlijk van tevoren ook cursussen, opleidingen gehad en al die dingen meer. Hè? Dus het is toch een serieuze business. Ja, want stel je voor, ik wil dit gaan doen. Ik wil ook graag bij het stembureau zitten. Wat moet ik dan doen? Nou, er komen dan ook weer advertenties tegen die tijd. Maar je kunt je altijd opgeven al morgen. En zeggen, goh, ik wil volgende keer wel meedoen. En dan krijg je een pakketje met informatie. En dan kun je zeggen, ik doe het. Oké, en het tellen van de stemmen zijn we zo meteen aan toe. Hoe gaat dat in zijn werk? Want mensen die zijn hier nu nog de laatste stemmen aan het uitbrengen. Ze kunnen tot 9 uur stemmen, begreep ik? Ja. Dus het is nog een secondenwerk nu, geloof ik. Er wordt op horloges gekeken. Nee, dan gaat het bureau dicht. Bovendien, het is openbaar. Iedereen mag erbij blijven. Dan worden de bussen omgekeerd. Daar ga ik me niet mee bemoeien. Daar mag ik niks aan doen. Dat doen deze mensen. Die zijn daarvoor aangewezen. Dan gaan ze gewoon op stapeltjes leggen, alle verschillende partijen. En dat is dan voor vanavond genoeg. Dan geven ze door. Morgen gaan we, dat is nieuw. Morgen gaan we in het WTC-gebouw van alle stembureaus tellen op naam. Nummer 1, 2, 3 enzovoorts. En dat is nieuw, want dat moesten deze mensen ook nog doen. Maar dan waren ze soms tot 1, 2 uur 's nachts bezig. En ja, dat is dan niet goed. Dus morgen krijgen we pas de uitslag op persoonsniveau. Oké, dus nu alleen nog op partijniveau. Hoe lang hebben wij nog bij... Hoe lang hebben we nog? Toch 2 minuten. Staan er nog mensen buiten? Nou, houden wij hier scherp in de gaten. Want er zijn ook mensen die zijn bang voor jullie. Sorry, nog één keer? Ik zei dat houden wij scherp in de gaten. Want er zijn ook mensen die zijn bang voor jullie. Ja, terwijl je dan toch een minute of fame hebt dat je gaat stemmen. Ja, daarom. En ze moeten wel voor 9 uur. Dus even doorpakken. Even doorpakken. Nou ja, goed. Als het 9 uur is, dan gaat de stembussen hier zometeen omgekeerd worden. Dan worden ze dus eerst, begreep ik, ook nog gesorteerd. Want het gebeurt ook wel eens dat het verkeerd gaat. Nou, dat is natuurlijk in dit geval bijzonder. Je hebt nu 2 verkiezingen, waterschap en provincie. Dus die moeten uit elkaar. En dan moet er natuurlijk nog een partij gedaan worden. Er kunnen ook biljetten zijn die ongeldig zijn. Die moeten er ook worden uitgevist. Maar het gaat nu om de eerste snelle telling van partijen. CDA, PvdA, VVD, hoeveel hebben ze? Ik hoor hier nog een... Ik had het tegen die meneer daar. Oh, die meneer die moest nog even snel stemmen. We hebben natuurlijk al een officiële klacht. Want de waterschap is natuurlijk blauw. Maar is hier Provinciale Staten. De provincie gaat over natuurbeleid. En die is groen. Dus volgend jaar doen we de kleuren vast andersom. Over 4 jaar. Oké, ik hoor dat er nog een halve minuut is. U zegt net, we hebben al een klacht. Mensen kunnen ook klagen over het stemmen. Waar kun je zo al over klagen? Nou, ik heb gelukkig nooit veel klachten. Maar het kan zijn dat bijvoorbeeld een bureau dat de toegang niet goed is voor minder valide mensen. Het kan ook zijn dat er geklaagd wordt over iets binnen, dat er iets onduidelijk was in de teksten. En dan beoordelen we die klachten, doen we het volgend jaar beter. Maar het zijn gelukkig nooit klachten die de uitslag van de verkiezingen beïnvloeden.
Maar Ik hoor trouwens dat het 9 uur is. Tot maandag kunnen mensen klachten indienen. Tot maandag kunnen mensen nog een klacht Maandag indienen. 10 uur, openbare zitting van het stembureau. Oké. Lieve mensen van het stembureau, het is 9 uur. Het is sloes. Het is gebeurd. We gaan meekijken met wat jullie nu gaan doen. En wilt u daarbij commentaar geven? Nou, ik ga zo naar het hoofdstembureau om de telling van allemaal te doen. Dus ik vind het helemaal prima als deze mensen dat doen. Oké, nou dan laten we u gaan. Dankjewel. En heel erg bedankt, burgemeester. Dan gaan wij nog even verder kijken. Bedankt voor jullie inzet. En dan mag je binnen best even geklapt worden voor de burgemeester. Nee, u bent niet de enige die klapt hoor, maar dat mag nog wel even voor de microfoon. Oh, kijk nog weer klappen. Mooi hè? Goed, dan gaan we nu kijken hoe ze open gaan. Als u nou aan de andere kant in die kamer hiernaast, of als jullie aan de andere kant in de kamer hiernaast even aan tafel neerzetten waar we kunnen tellen, dan gaan bij de collega's, die gaan even de stempassen, de kiezerspassen en de volmachten tellen. Dat we zeker weten dat we daar de juiste aantallen hebben. En dan doen we dan het slot van de containers af en dan gaan we eerst op kleur kijken of we alles goed hebben. Dus dat die mensen de boel verwisseld hebben. Ja, want jullie splitsen de boel een beetje op, begrijp ik? Ja. Oké, want de aantallen stempassen en de aantallen stemmen die uitgebracht zijn, gaan jullie met elkaar matchen? Ja, we hebben de stempassen hebben we ongeldig gemaakt door daarop door te nummeren. En die aantallen, daar moeten we zeker van weten dat het klopt. In het boek daar zit, op een gegeven moment zit daar de voorbeelden. Dus je hebt stempas, je hebt kiezerspas en je hebt volmachtpas. Nou, dat willen we zeker weten dat we dat allemaal goed bijgehouden hebben. En dat moet kloppen met het aantal stembiljetten. Oké, nou ik zou zeggen, ga jullie gang. Wij doen even een stapje achteruit en dan kunnen wij kijken, denk ik toch? Gaan we eens daarheen. Want jij zei we moesten alles bij elkaar doen. Als stemmers. Ja. Oké. Ja, Dan gaan we eens daarheen. De tafel even splitsen. Even tafels even neerzetten. Blauw en groen even splitsen. Ja. Oké. En dan splitsen we de blauwe en de groene. En dan tellen bij de dames, die tellen even de passenboel. Prima. Tellen we, zal ik het hier leeg of wil je daar meenemen? Wat hier? Oh, hier. Ja. Oké. Hier de sleutel. De voorzitter. Wie heeft de sleutel? Dat is ook altijd spannend. Ik dacht Vert, maar dat is de voorzitter heeft de sleutel. Ik dacht hij is Vert Kronen, maar hij heeft hem. Nou, de stembus wordt geopend. Daar gaat hij. Een moment wat niet veel mensen zullen zien, denk ik, normaal. Want je gaat stemmen en dan ga je meestal weer weg. Dit is openbaar. Je zou hier dus in principe gewoon bij kunnen zijn als je dat zou willen. Mag ik mee? Mag ik meedoen? Nou, dan doe ik... Erbij zijn. Erbij zijn. Erbij zijn, meedoen, 1, omkeren. 1, 2. Daar gaat hij. En het lijkt grof vuil, dat is het niet. Dat is niet zo. Eerste verkeerde hebben we er meteen al bij zitten. Die rolt naar boven. Nou, ik zie er nog eentje liggen. Ja. Dus jullie gaan nu deze bus sorteren. En dat... Dit moet allemaal blauw zijn. Even kijken, wat meer. En hoeveel stemmen waren er nou uitgebracht, zei u? Nog één keer? 1100 ongeveer, kleine 1100 meen ik. Dat weet je dame precies. Dat weten de dames precies. Dat ga ik hier even vragen. Hoeveel stemmen waren er uitgebracht? Ik zal even voor je kijken. Hoeveel waren we? 1058 voor de provincie en 1036 voor het waterschap. Hé, daar zit verschil in. Ja, maar niet iedereen stemt voor het waterschap. Sommige mensen zeggen, nou, daar heb ik geen verstand van, dus dan stem ik niet voor het waterschap. Daar heb ik me niet in verdiept of dat soort redenen hebben mensen soms. Ah, oké, helder. Nou, we kijken nog even naar deze bult met stemmen. Waar een heleboel blauwe in zitten natuurlijk, maar waar ook een aantal groen in zitten. Mag ik meezoeken? Nee, niet beter. Mag je niet... Nee, je mag wel kijken. Ik mag wel kijken, maar ik mag er niet aan zitten. Alleen maar kijken. Ja. Nou, ik zie alweer een groene liggen. Ja, daaronder, die wordt er nu uitgevist. En dames, hoe lang zitten jullie al bij het stembureau? Hebben jullie dit vaker gedaan? Voor mij is het de eerste keer vandaag, ja. En hoe was dat? Ik vond het heel leuk. Ja, heel leuk. En dan zitten jullie er al de hele dag of doen jullie dit in ploegen? Ja, we hebben 2 ploegen. We beginnen om 7 uur. 7:30 gaat het stembureau open. En dan zijn wij tot 11:30 doorgegaan en om 6:30 weer begonnen. Tot nu. En nu gaan we nog stemmen en dan is even afwachten hoe lang dat gaat duren.
En u bent ook voor de eerste keer. Wat heeft u ervoor moeten doen? Want ik hoorde net van Vert dat iedereen dit zou kunnen. Wat heeft u gedaan om hier te mogen zitten? Nou, ik zag in Huis aan Huis een artikeltje staan dat je aan kon melden. Dat heb ik gedaan bij de gemeente. Toen moest ik een soort vragenlijstje invullen en mijn voorkeuren. Want ik heb me ook opgegeven voor de Europese verkiezingen. En toen kregen we een link toegestuurd om een e-learning module te doen. Waarbij je zeg maar, alle regels van het stemmen door moet nemen. En daarna moet je dan een test doen. En die moet je voldoende behalen. En was het een ingewikkelde test? Want ik kan me zomaar voorstellen dat je daar dus bepaalde kennis van wet en regelgeving moet hebben. Was het ingewikkeld? Je kreeg eerst de informatie en daarna kreeg je dan een aantal vragen daarover. Maar volgens mij ben ik er wel 1,5 uur mee bezig geweest, al met al. En zou u het... Want er zijn... Ik heb nooit geweten hoe dit allemaal werkt. Zou u andere mensen aanraden om dit ook een keer te gaan doen? Het is heel leuk om te doen. Ik zou het zeker aanraden. En ja, die toets, dat lukt uiteindelijk wel. Ja, je moet er even wat moeite voor doen. Het gaat niet vanzelf, maar je moet er even wat moeite voor doen. Maar heel leuk. Ik denk dat het voor een heleboel mensen ook wel een soort van bewustwordingsmoment is van het stemmen en van het recht om te stemmen. En wat er allemaal bij komt kijken, of niet? Ja, dat is ook zo. En ik vind het belangrijk dat mensen stemmen. En toen dacht ik, ja, ik wil zelf wel eens een keer zo'n dag meemaken hoe dit allemaal gaat. En wat er gebeurt. En je krijgt leuke reacties van mensen. En ja, het is gewoon een heel gezellige dag. Nou, dankjewel dames. Wij kijken hier nog heel even op de grond. Heren, hoe gaat het hier? Gaat perfect, gaat perfect. Zitten er veel foutieve-tellingen bij? Achter je daar ligt een klein stapeltje, 4. Dus dat valt best mee. Nou, dat valt heel erg mee. De heer... Die andere, daar kunnen ook anders. Kijk, daar zit een groene in, daar kunnen ook blauwe bij zitten. Nou, jullie zijn nog wel even bezig hier. Dus succes daarmee. En u denkt dat u hier vannacht moet slapen. Nou ja, u ligt in elk geval zacht in de stembiljetten. Ze gaan hier dus nog wel even door met tellen. En ik denk dat wij terug gaan naar Jacco. Ja, Marianne, dankjewel. Let erop, net erin springen en erom komen. Ja, we gaan even op het scherm toverd. De eerste exit poll van de NOS van de provincie Zuid-Holland. Dat is natuurlijk net Friesland, maar het zei misschien wel iets over een beeld. Wat is die het? En iedereen kan zien dat er de Forum voor Democratie de exit poll zei van 0 naar 10 zitten. 0 naar 10 zitten van het Forum voor Democratie in Zuid-Holland en alleen nog Green Links en Denk winnen daar ek. Waar gebeurt dat ek in Friesland? Ik kan samen zo wijzen. Daar kom je achter van ooit 10 uren op Omroep Friesland op televisie. Ze zijn nu al op de radio en van ooit 10 uren zal ik de uitslagen daar binnenkomen. Schudden vooral mij. Maar als je wil, kun je gewoon naar het provinciehuis komen. Dat is gewoon iepen bier, iedereen mij daar komen, iedereen mij daarbij wijzen. Dat is democratie. Ik wil de meesten in de Seeldietkamer binnen bedanken en de meest die partijen hier een heel veel succes wensen. Laten we weer uitgaan met muziek. Dat doen we zo nog. Rest me nog te zeggen dat Orenwieken iepen blijft gewoon weer uit Neushoorn komt. En dan is het thema heavy metal. Waarom is metal zo populair in Friesland? En die uitzending heet Hollebadse. Al die komen optredens van fjouwe bands en gratis, zoals altijd. Maar nou graag je hem aandacht en applaus voor nog weer een versje van zijn nieuwe album. Hier is Wiebe. En ik doe een cover deze keer. River, river, carry me on. Living river, carry me on. River, river, carry me on. To the place where I come from. River, river, carry me on. Living river, carry me on. River, river, carry me on to the place where I come from. So deep, so wide, won't you take me on your back for a ride? If I should fall, would you lift up, carry me? Rivers, show me how to float.
I'm sinking down. I thought that I could get along, but here in this water, my feet won't touch the ground. I need something to turn this thing around. Going away towards the sea. River deep, can you lift up and carry me? Go roll on through the heartland till the sun has left the sky. River, carry me high till the washing of the water will make it all alright. Let your waters reach me like she reached me tonight. Letting go, it's so hard the way it's hurting now to get this love untied. So tough to stay with this thing, 'cause if I follow through, I face wide eyed. I get those hooks under me, and I take out the hooks that I sunk deep in your side. Kill that fear of emptiness, loneliness I hide. River, oh river, river running deep. I need something that will let me get to sleep. And then the washing of the water, will you take it all away? Bring me something to take this pain. River, river, carry me on. Living river, carry me on. Living river, carry me on. To take